Al meer dan een jaar hier is de gemeente Dwaande met de werkzaamheden aan de Westersingel in Dokkum, beter bekend als het Sonnemaplein. Bij dit werk wordt van alles voen, maar 2 weken lien waart er toch wel wat bijzonders uit de groen helle. Het is natuurlijk oude cultuur historisch hier in Dokkum en we zijn aan het graven en we vinden hier een kruik uit Duitsland uit de 17e, 18e eeuw. Dat is wel heel bijzonder en ook volledig intact. De kruik is sowieso al mooi als je hem compleet vindt in een archeologische context. Want vaak was het zo dat het pas werd weggegooid als het ook dus daadwerkelijk stuk was gegaan. Maar deze kruik is dus heel de grachten in beland. En dat er dan ook nog bessen in zitten, ja, dat is wel heel bijzonder. Dat er bij werkzaamheden zo'n soort voorwerpen vonden worden is net heel raar. Je had vroeger geen milieudienst, dus als mensen afval hadden, dan was het heel verleidelijk om dat dicht bij huis weg te gooien. En dat kon zijn in een afvalkuil, maar een gracht die leende zich daar ook heel goed voor. De kroeg met erin jeneverbessen is een stik uit de 18e eeuw. Koopstra hopen dat het een mooi plakje krijgen zal. Eigenlijk wil ik het liefst, en dat was ook het sentiment hier in de zaal tijdens de presentatie, dat deze kruik een mooi plekje krijgt hier in Dokkum. Het gemeentelijk museum lijkt mij daarvoor het meest in aanmerking komen. Eind 2024 moeten de werkzaamheden om de Westersingel klaar wezen. Maar dat kan toch al deze vindsten wel eens wat langer worden. Op het moment dat je archeologen op het werk krijgt, dan bepalen zij het tempo. Dus ja, dat heeft impact. Want eind dit jaar was ook de voorspelling dat het klaar zou zijn. Dat blijft dus wel staan? Nou ja, we gaan ons uiterste best doen en dan hebben we ook goed weer nodig. En daar hebben we geen invloed op.